je wat leuk is? Ja, dat huis, maar ook, kijk nou toch. Het bestaat echt ons Limburgstraat. Hij wil natuurlijk iedere rechtgeaarde Limburger wonen. Maar wat ook leuk is, oh, dat had ik nog niet gezien. Sesamstraat boven het Peurtje. Heel veel vogeluusjes. Bij Tini en Nico. En dan natuurlijk ook de spreuk hè, op de gevel van het huis. Vallen is ervaring, vechten is karakter. En niet opgeven is leven. Met een smiley erlangs. Nou. Dat vind ik meer dan genoeg reden om eens te kijken of die toezien, die tweeën. Ja. Gaan we het erop gokken. Hier waak ik. Is dit hier? Zal ik, God je mij of blief je hier verwachten? Kom jongens. Ja. Er zijn geen mietjes zeker. Ook wel leuk hè? Colmond. Colmond. Bij Ubaksberg. Allemaal verhalen. Ah! Hoi. Goed voor ik al. Hey, is goed. Is goed. Hij had zijn plicht gedaan. Wensen dat maar wens. Maar de ouders gebeld. Ik ben net zo naar binnen gekomen, maar ouders gebeld, dat is goed. Ja? Hallo. Is goed. Hallo. Is Ja, goed. ja. Hoi heren. Ik gok erop dat Stig Nico is. Dat ben ik. Ja. Hoi. Is Tini er ook? Die is er ook. Oh, maar die lot zich niet blikken. Oh ja, dat is goed gerend, hè? Dat is het. Is voet gerend. Tini. Tini. Kom er eens bij. Ze kennen ons. Ja, Tini, ja, het staat nog groot op de deur. Oh ja, dat is wel. Oké. Dat is zo moeilijk hoor, nee. Wat heb je een leuke vuurtuin? Ja hoor. En waarom vinden wij dat leuk? Omdat we er eigenlijk, wij kunnen er allemaal, althans ik, kan er allemaal verhaaltjes uithalen. Oké. Althans, waarvan ik denk van, er zit een verhaaltje aan vast. Sesamstraat, Colmond. Ja. Wat heb je met Colmond? We zijn op de camping geweest. Daar hebben we voor veel jaren met dat stem in de caravan gestaan. Is dat de camping waar het zo heel ster onder Ja, gaat? Waar ze juist. met een tractor weer... Ja, Ja. heb ik ook al eens gestaan. Ik geef het eerlijk toe. Boah, heel gezellig. Ja, ja, we hadden toch zeker veel wel. jaren was pas gehad, ja. Ja, het is niet ver weg, maar dat is het gevoel alsof ze God werd woord is. Juist, Hè? er zit ook tussen de keuken in. Hè. Ja. Ja, hartstikke leuk, ja. En waarom Sesamstraat? Dat wordt het struitje waar de caravan stond. Dat struitje waar we met al die lui samen stonden, dan hebben ze daar Sesamstraat van gemaakt. Oh, die lui hadden allemaal de ganse dag een pak aan of zo. Pino en Inimini en... nee? Ja, later op de avond, ja. Oké. Ja, de spreuk natuurlijk. Ja. Dat is even de vraag. Tini. Ja, gewoon mij gaat even, dan schrijf ik wat anders erop. Ah, dik best van de levenswijsheden. Ja, een beetje. Zo wie je me goed kunt. En dan schreef ze dat door op. Ja. Maar dan wil ze dat soort dingen wil ze dan delen met de lu, neem ik Ja, aan. gewoon. Anders duist ze dat niet. Anders hangt Ik ze weet dicht niet of erin. de lui dat leert, maar ik vind het wel leuk. Nou, weet je wel. Ja? Ja, zeker. Vat erop. We komen hier langs, we zogen eerst de veugelhuisjes. En toen zoog ik de spreuk. En dan denk ik bij mezelf van, dat zien mensen die denken nou over de dingen in het leven. Oké, ja. Hoe lang hangt dit er nou? Nou, dat hangt al in de mond. Ja. En dat kwam ze ergens tegen. Op internet of zo, of ik zoek het op. Ja. Waarom vond ze dat mooi? Ja, dat spreekt me daar wel aan. Het klopt toch ook een beetje wat er staat. Ja, maar dat iemand die zoiets opschrijft, denk ik dan, schrijf dat niet op als ze zelf niet ook wat in die rugzakje is. Oh ja, dat is een rugzak.
En soms gooi je toch getrouwd. Oh, dat is goed, dat ze Ja. dat kent. Dat huurt dan bij vechten? Mag je nog eens even lezen? Het is gewoon een mond geleden. Ja, net laatste, niet opgeven. Niet opgeven. Ja. Oké. Wil ze iets met os, met meegdeilen, waar dat van op toepassing is als het om zichzelf gaat? Niet opgeven. Ja, Daar kan we zoveel dingen opnemen. ook wat zeggen, Dat dat is is ook lekker gemaakt. 2 programma's voor. Oh. Vertel, wanneer is ze echt door moeten zetten? Dat ze denkt van, ik mag nou niet opgeven. Blijven Toen knokken. mijn pap overleden was. Toen ben ik heel erg bergje afgegaan. Mhm. Want er was heel close met pap. Ja, papakindje. Vaders en dochters, hè? Ja, Ja. veringen bij de boek. En hoe lang geleden is dat? Dat is dikke 10 jaar geleden. Ja. Papa mocht hij verzorgd, dus dat is hier gestorven. Dat is al heel bijzonder. Ja. Heeft ze een achtergrond in de zorg? Net echt, Dat is hier- heel op levenservaring, maar geen diploma's. Dus hij is nooit in de zorg gewerkt? Ja, een beetje. Oké. Maar dat is dan wel bijzonder. Want pap was alleen? Nee, wa- dat was getrouwd. Oké. Dan mogen 7 van mijn man. Hij woonde alleen? Nee, hij was getrouwd. Oh, hij wordt Met een getrouwd? andere vrouw, ja. Met een andere vrouw, oké. Maar waarom noemt zich dat besluit? Of hoe je pap dat geeft? Of was dat een gezamenlijk besluit? Ja, dat had ik Hey, besloten. je moesten... Ja? Ja. Mijn pap vond het fijn. Maar ik hou een hersentumor, dus ik kon niet echt meer. Ja. Ja, wat goed er wel nou. Maar gerade af en toe een beetje dement wordt, dat het was. En dan was het wel net meer. En dan was het Ja. niet meer waarom dat hij was. En dan vond ik het fijn dat hij was. Kreeg je ook problemen met de spraak? Met zich de spraak uiten? net, vooral met Blind. uitvallen. Eén kant Ja. vol uit. Aan één kant waar eigenlijk al doet. Het oog wordt al helemaal weg en zo. Ja, het was heftig. Maar een heftige tijd, ja. Dat is toch wat, hè? Als ze immers was, dat ze die ganse leven gekend is. Ja. Als ze heel dik mee was. Ja, Om zo immers dan af te geven, ja. af te geven. Maar ook het tot op de grond toe afgebroken zien weer. Ja, ja. Ja, dat was het ergste. Dat was inderdaad het heftigste voor allemaal om zo goed te Ja, ja. citeren. Dat was echt een ramp. Dit goes ook goed met die... Ik ben menig keer gevlucht. Schoonvader, ja, wat dat betreft ja? wel. Maar zeker ook wel hoor. Ik ben menig keer gevlucht. Ik ben menig keer de tent uitgerend van dat ik kon ze alleen maar aanzien. Dat was echt moeilijk. Ja. Maar dat is dan ook wel... Dat moest ze eigenlijk ook wel samen beslissen dan, hè? Ja, de beslissing Ja, maar was uiteindelijk, oh, net moeilijk. Je Nee? had dat toen tegen me gezegd en pap zo toen in dat hoes staan. Zo, de Brunsen. Brunsen. Ah nee, maar dit is de papi, je zou het vinger en voor dich metnemen. Ja, dus zo is het gezicht natuurlijk gewoon. Zal ik kom maar, van direct metgenomen. Ik heb uiteindelijk alle beslissingen genomen. Hij had inderdaad alle beslissingen genomen wat er nog aan is komen. Omdat van tevoren had nog een oom van mij hier verzorgd, is hij ook gestorven. En toen, ja. Ja. En toen weer dat met de pap gebeurde, en Nico zoiets van, pas op, dat is alweer niet privacy kwijt en dat ze niet meer kent wie ze wil en zo. En maar ja, toen mijn pap, en dus uit je ogen lieg kunnen springen. Dus, Ja, dat heeft toch niks te kennen. en toen had hij inderdaad, toen gaat ook gehad van, Dat doen we dat voor doen voor ja. dat. Godsamme Nico, vergeet me ook eens. dat klopt toch wel een golden hertje ergens, of Ja, wat niet? ze dat maar weet. Zal ik het wel, joh. Ja, wat ze dat maar weet. Ja. Je ziet ook heel goed samen volgens mij, of niet? Ja, het is ook mijn Meestal tweede. wel, meestal wel. Het is ook mijn tweede. Ja, maar dat is, Maar net van niks. maar dat is het leven, hè? Het Zo is leven dat. is een weg Ja, ja. en die kan linksaf gewoon, rechtsaf gewoon, maar Ja, het belangrijkste is, de komt uiteindelijk op de juiste bestemming aan. Ja, voorlopig dokters, Ja. voor mij de dokters zelf weg. En Ja, dat is ja. belangrijk. Laatste wat ik toch nog over wil vragen is, het is natuurlijk heel confronterend om immers op zijn laatste reis, of althans voordat hij aan de laatste reis begint te begeleiden. Hey. Maar aan de andere kant is het misschien ook wel heel mooi dat ze hem nog die periode zo dicht bezig is. Oh gehad. ja, En andersom. Ja.
is ook het mooiste wat ik tussen haakjes in mijn leven heb gedaan. Fijn. Ja. Hey, de vogelhuisjes. We zien dingen Dat is staan. ook Is dat de ook heel hele ding? tuin is van mij. Ja, dat is wat foutje. Oh. En doet alleen maar gras maaien. Ja, veel moet er een beetje bij Dat houden. is ook belangrijk werk. Ja, dat weet ik. Ziet je dat? Oh, dat ziet je ook. Ja, Ja. Wanneer is die gemaakt, die foto? dat zal 13 jaar geleden zijn. Ja, dus even getrouwd. Oh, Nou, dan nog. heb je ook wel eens het gevoel van, koos we den dag nog maar een keer over doen? Nee. Niet? Nee. Dat is goed zo. Dat is goed zo. Ja, zeker. Nee, niet Want dat voor is de, ons maar alleen voor het feestje bedoel ik. Nee, maar voor het ja, wie ze dat uitziet en Ja, dat ja, op dat zich is waren natuurlijk kitsch, hè, bijzonder. extensions en hey, hou de horen geverfd en zo. Want er wordt er nog eens een gries. Dus dat het moet is toch, gewoon heel erg knappig. Oké, dus mocht je dat nog een keer over doen, hoor blijven gries. Die Dat blijven was, bezig. dat zou zeker Ja, niet ja. blijven, ja. Oké. Zit je hier ook veel? Ja. Ja, even. In de zomer. Hè. Ja, ja. Oké. Dan gaat de zonmering er af. Wanneer het een beetje koud is, hier het kacheltje aan. Daar. Liefst, hè? Alles is verzorgd. En dan heb je, ja, dan trekt de wereld aan ook voorbij. Ja. En wat we dan schennis in de hand, dan zitten we achteraan. Dat is er nog een flink stuk privacy. Dus dat is hier de schende.